Je hebt nu een nieuwe plaat. 2014. Wat staat er op je verlanglijstje? In 2014 zit ik ongeveer een jaar of 10 in het vak. In 2004 nam ik 2 liedjes op. Hele Home, ken je dat? Het gaat helemaal nergens om, maar wel een gezellig liedje. En Als ik haar zie, in 2004. Dus dat is 10 jaar geleden. Dus volgend jaar zitten er wel wat dingetjes in de pen, ja. Ik denk dat ik dat 10-jarig jubileum wel moet vieren. Ik weet nog niet op welke manier. We zijn maar druk aan het over een brainstormen, hoe dat we dat precies kunnen gaan doen. Maar het moet wel gevierd worden, vind ik. 10 jaar in het vak. Toch weer een tent in de achtertuin voor heel veel mensen? Zo, ja, als het aan mij ligt wel. Het is wel een hele hoop werk. En ja, het is ook niet zonder risico. Maar ja, we zijn uit de recessie, als je zo hoort in Den Haag. Dus misschien kan het wel weer. Heb je nog een grote droom na die 10 jaar? Een grote droom. Ja, we moeten natuurlijk blijven dromen. Als je geen dromen hebt, dan is het over. Ik heb nog van alles te dromen. Ik hoop dat ik er nog een paar stappen bij kan doen. Desalniettemin ben ik wel heel tevreden met hetgeen wat ik de afgelopen jaren gedaan heb. Dus ik moet helemaal niet mopperen. Maar ja, er zijn altijd nog dromen. Ik zou ook wel een keer... er zijn nog zoveel dingen die ik wil. Dan komen we de volgende keer op terug. Maar in ieder geval, het allerbelangrijkste is gewoon dat ik goed in mijn vel zit. En Franske. En ik ben trouwens met Frans aan het toeren. Door België en Nederland. Frans. Hij is aan de beurt volgens mij. Dat is ook hartstikke leuk om te doen. Dat is ook weer een van mijn dromen die uitgekomen zijn. Ja, ik had vroeger, als ik 15 jaar geleden zou zeggen van ja, je gaat met Frans Bauer rond tour. Theaters in Nederland en België, ja, dan zou je niet geloven. En dat zijn dingen, ja, dat zijn de mooie dingen van het leven.